Het is wel gezellig druk hier, ja. En Netflix uit. Tada! Alsof ze niet mooi zijn. Ja, de zoog ook de arm niet goed steken. Maar, dus we zijn in het Prinselijk Paleis. Aanslaan! En we zijn hier vandaag met een speciale reden. Zal ik het doen liggen? Ja, kijk te doen liggen. We zijn vandaag op het Prinselijk Paleis. Het is een gebroed dat de eerste papegaai aan de prins is er binnen in het geval. Dat doet je niet. En daarna heet de papegaai. Goed vliegen. Alles bal. Waarheidsgetrouw tijdschrift, hè. Maar alles is waar, zei hij wel chic. Maar kijk, laat even gauw iets zien. Laat er even doorheen. Kijk, dit is 2 pagina's geschreven door de vriend van Bart. Dat zijn dus mijn vriend. En die hebben dus even metgeschreven, foto's en dat. Daar weet ik dus niks van. Dus of dat allemaal waar is, ken ik niks. Maar ik heb het zelfs gelezen, dus ik heb redelijk in de regel. Voor de rest, Schoon. Hij zit er schoon uit dit job. ja, heel schoon. En speciaal voor dit job zoek ik even de QR-code op het einde. Er is dit job een QR-code gemaakt en dan kan ze scannen met hun telefoon, dan moeten ze de app hebben. De app, iedereen heeft dat. Iedereen heeft het, gewoon zoeken de boodschap. Zo wie dit? QR, kijk, en hier. Dit is een QR-code, dat is je dus scannen. En dan kun je vanzelf bij een vlog doen. En dat is een van de gewoon kijken. Dus eigenlijk jullie dit kijken hebben er niks aan, want je weet al dat ze dit kunnen kijken. Maar goed, als ze dit is opent, krijg je vlogjes. De echte vlogfan zegt, ja, dat heb ik al lang gezien. Laat hem dan alleen maar zangers zien. Ja, dat is een euro duurder dan normaal als het moment. En als je nog gaat wel drinken, je kunt natuurlijk, dat ben je andere gezien, je kunt zo heel drinken. Maar je sterrenvoet. Want het sterrenvoet wil je Toes vandaag. Ja. Sterrenvoet is café van Toes. Maar dan kun je dus ook slapen, kun je gewoon blijven. Ja. Het moet wel nog een commissie hebben. Tevens is er een mogelijkheid tot vergaderen. Ook hè? Ja. En het restaurant, het café kreeg een make-over. Er staat nou de vaste land, een make-over. Een make-over. Make-over? Het is niet moeilijk, ik als jongen zitten voor een make-over. Ja, en nu je vloer, nu je tafel. Terwijl hun het hebben totaal geen angst hebben het uitvliegen van de papegaai. Wil ik tegen u zeggen dat het hartstikke gezellig is, dat het hartstikke druk is. En de papegaai is dit jaar gratis. Gratis. Dus zorg dat ze hem krijgt. Hoe kun je dat halen? Hoe kun je hem halen? Ja, wacht. Hoe kun je de papegaai? In de stad volgens mij wordt er verkocht vanaf €0. Vanaf zaterdag voor €0 in de stad. Hoi!